temperatuur is heerlijk, ja. Heerlijk. Ja, is heel lekker. Onder de temperatuur van het water zult in alle gevallen net lezen. Het Iepenloftzwemseizoen is wel los en dat betekent dat de vaste zwemmers van de Zonstjern in Hallem alweer betiid in de baden lezen. Al is het boeten koud, daar jouwen de zwemmers niet op. Het wetter is 24 graden en we gaan juist er al zwemlessen horen met de Lietse bandjes en geen probleem. Nee, het wetter is goed en dat is fijn. Alleen nog je mat op een gegeven moment wel naar de douche staan, nou ja, dat is wat huiverig. Maar voor de rest, nee, perfect. Nou, heerlijk. Ik vind het heerlijk boeten te zwemmen. En je bent in beweging. Dat is juist het fijne. Je bent een goede start van de dag. Aroen Sneun hebben ze de officiële opening al goed vierd. Zo'n 100 mensen kwamen op de opening aan. Dit was net alleen nog bedoeld om het seizoen weer op te starten, maar ook om te vieren dat er nieuwe gebouwen staan. Ook al wordt alles hield iets duurder, het zocht er dit seizoen goed uit voor het zwembad in Hallem. Ik moet heel eerlijk zeggen, zat wij het zeggen nou maar de abonnementenverkeer, dan kan het buis eigenlijk al niet meer kapot, want er zijn steeds meer abonnementen nou komen. Ik heel protte mensen van boeten, ik vreemde mensen. Dus ja, het rent als een trein hier. Waar of geen waar, het zwemmen gaat gewoon terug. Probeer ik wel. Ja, als het maar heel meer waar wezen, maar dan blijf ik wel eens thuis. Maar ik probeer toch echt 4 keer in de week te zwemmen.